Die de woko 22 januari. We baliodi. 7 minuten na 1 uur. Kinta kaya nga bagili. Tapasan ng FM. Een mooie zonnige midweek. Woensdag. Bakadina. En hij voelt boem aan. Hij maakt even sweetie. Want dat weer mooi. Yeah. Altijd weer dat je een kaakje te tune. Oefenen uit het programma Kintoli. En natuurlijk ook Breedjange. Hij dat vast trouwens een van de favoriete artiesten voor mij. De mij arke dan. Vaak mika aliki, want hij dat vast mooi rustig. Is dat omdat vaak genoeg. Maar hij zingt poku. Pe altijd dat mij proberen voor een boskopu. En ja poku. Die ama zingi. Ik heb al takkie die nou die de woko woensdag 22 januari 2020 nog steeds. En Ujenya programma Kintaki aan bagili. En natuurlijk die de baka oba handelen wang toe aantal zaken. En me hopen taki oma geleverd wan bijdrage baka. Aini na maatschappij kataking of in het bijzonder gide alikimang voor associeer radio anga tv want we ja tv ook toe o dena radio modego mitiveda wayu bakadina en adening bakarang we herhalen tv want piste fu elu fu you manting. Ik kan reageren, want we kiezen de reactie. Altijd met dat we breken aan de reactie die we kiezen. We breken aan de reactie die we kiezen. En we lezen dingen. En die hij maken uit. Want soms aan mij hebben de mening van de vinden het programma geweldig. Van de is die bepaalde sani. Tama etjai san qua versie. Tama is zo'n bepaalde fouten die met je moet herstel. En hoe de opagi ala de sande daarom met je metaki anuma de ana alleen even de eenzanga bagi dan imo app. Maar even no de eenzanga mi ook toe ide vrij voor app omdat u kan leli was aan soms is doya mi taki altijd taki tewe taki wan sani na fu sau sabi na fu sau denki sau si sau ervara dat je weet jij kwa visima kataki asande anders. En if je sabi dati, dan we vinden het fijn voor je contact toe. En je takjangau en je soju. En altijd ook al leli wansan daaruit. Voor wat dat betreft, hoe de open jaar zo. Voor abi yesigi alasama. En dat we kiezen berichten ja zo pe mij soju. Gewoon pierbor zo taki no mi no de. En hoe fout na pisir. En hoe go luku zevi. We reflecteer Isabi en daaruit we zien inderdaad dat je dan abe nou faya we corrigeren we probeer voor verbeteren maar hoe zeg je fout daar hoe we nou pooi verbeteren en daarom make ik altijd weet dat je even aan zande make je Isabi ik ga app altijd op 89 25 148 of 87 88 547. Daarna het nummer sang ik kan contact toe en natuurlijk hoe de bereid voor Luku en Lazy en Saf Fini vanuit UC zei jij konjo. Natuurlijk idee dan
Maar anders dan voor het begin. Aan het tolly. Voor het 8 december strafproces. Omdat Bonfuku kaba. Dan. Denk sama die. Bevinden van nodu. Voor ondersteunen massa bouderse. Voor gona krijgsraad. Dat hebben de Bonfuku op de been kan. Eigenlijk gewoon tagi. Vanaf SD. Want je volgt aan ons dat we zien vanaf SD. Sama voor NDP. Bij de Beggy. Na Monseigneur Wilvingstraat. En maar bij Beggy minus als zei de maar waarschijnlijk. Die was goed verloop van zaak. Beggy moet altijd. En natuurlijk vaak. We Beggy positief zijn. Dus meer go vanuit dat je maar we Beggy wat boegang van zaken. En voor Tanga, de leider, hij niet die zie. Maar go vanuit, maar ja, de maar overraad de op. En die bakaf boenvoeko manting. Hoe bij zit aki. De sama, de ondersteuners bij de op de been. Voor ondersteun. Een leidervoeding. En dan de maar bij organiseer deze niet. Tot dusver. Om taki eerlijk taki. Uno je noemenswaardig sani. Ik kisse. En dat hoeft niet geweldig, want hoe beroep op ja zo ook toe. Taki aan deso taki te. Ukai samago. Astati. Dat jugo moet vinden plaats. Dan ome haar je trusu moede. Maar we zijn helemaal blij. Tot you zou je presenteren. Ja, dat we je taki jugo bejaini. En hoe denk je taki da asani waka mooi. En hoe PC voor dati. Bika utaken kaba sinds ten we taki de zijn. In man tabu asama voor no protesteer. Je begrijpt. Deze maar vinden van nodig. Voor middels een demonstratie. Voor zoiets taki de baka de leider. Dat die mag. De vrijheid niet. Isabi. En hoe breed die taki. Asani waka vrij rustig. Die de man kabana krijgsraad. Naar rechtszitting. Dat die man go pe. Voorzitter, tevens president. Ik ga taki. Dan amang spreekt naar menigte toe. En onder gejuich voor de sama. Ja man taki want to aantal zijn. Maar ik ook bigatoli. Na rechtszitting. Want om mij zijn mi om zo doen zani. En mij zijn san juya zo. Wel lugu ze vi volg van de zango. Dus massa bouters go. Natuurlijk missie. Was die waar iemand behandelt. Natuurlijk speciale voorzieningen treft. Je begrijpt hoe dan ook. Wie zie van iemand tagi na persoon bouters doe feit. Na persoon bouters die man dagvaart. Maar hoe je het ook draait of keer naar president. Isabi. En aman go door de man treffen een aantal voorzieningen. En hoe je aan president zegt, dat je in elkaar zit in die Amanja plein. Natuurlijk kan je wakang in veiligheidsman. Isabi meestal te wang verdachte ook in die rechtszaal. Schoot we begeleid aan mantje go. Ama waide. Isabi. Maar hij niet die zie. We zien want taak die want taak mij wakago natuurlijk de mij voelen die kan de wapen en alles aan infika baka. Dus maar ja de man treft speciale voorzieningen. Mino sabi fini sade voorzieningen. Maar belangrijk bepaalde voorzieningen treft. En man go naar zitting. Go in een vergaderzaal. In een vergaderzaal, een rechtszaal. En natuurlijk, uiteindelijk rechter Kong. De man komt een bekend, de opa-zitting. En als het nog duur lang, volgens mij, mevrouw Cynthia Valstein Montnor,
Ja, dus asolugu taki alasan data pepesi en ja rechtszaal en misi sentja vast den mond nor dan attacking a action sanening en de massabouters de piki mooi netjes volgens mijn geboortedatum ook toe. En toen daar arrestzitting bij de voorbij kaba. Want voor de rechter nogo of ano de tot dusver mino bij in rechtszaal. Dus mino sabi precies if de man giwa reden zei de meka rechter de no de. Want tama mi probeer voor meka wat afspraken aan Cairo, collega Cairo. Ja maar na man ja, uitspraak bedoel bij Bella, maar kaba omdat hij mij volgt zaakje op de voet en al jaren vanaf een zaak bigi. Dus dat maar me probeer zodat me gaan maken heb een gesprek. Het is een heel drukke dag, ja maar je begrijpt. Dus me nou wil ja maar skin. Maar dan maar heel rustig dan ook aan babbelen aan man. Kama you fini de update voor fasa ni waka man, you want pikjes op beeld fasan bij de eigen rechtszaal. Omdat dat altijd mooi. Dat altijd fijn voor Sabi, Isabi. Dus de rechter, actie in Ning, Akayening, Desiree Delano Bouterse, volgens mijn geboortedatum ook toe. En toen de rechter, Puasak, Verdagasak, Kotaking, Mob. En dan de Verdagasak, 31 maart, ik heb een pikkie daar voor de rechter nobede en volgens mij na... van Openbaar Ministerie ook toe, maar ze Roy Elgin en ze heeft bij de afwezig. Mino denki, ik zal het verder moeten checken, maar tot dusver uno begrijp sana officiële reden mikke de toestaan, maar ja, zo toe belangrijke mensen en ja, hier zitten ja zo nog bij de aanwezig. Je begrijpt. En natuurlijk, massa charan bij Holy Pesigi ata rechter die no de. Maar ja, toch zo, je taki a krijgsraad no de voltallig. Je begrijpt. En dan, de man vandaag a zaak. Dus dat hij eigenlijk na hier belangrijk kwam en 31 maart dan. A zaak, de bakat op een rol. En dan, ik weet niet in hoeverre de man mobiliseren bakka. Voor go na rechtszaak ja of if bika u begrijpt maar sa Irvin Kanai en een advocaat voor Bouterse dat amatagi vanaf nou dan van ik maar sa Bouterse na fugwena la de setting mo jo holy bakadisi na te rechter vinden van nodu dat rechter zij kan taki speciaal disi amude maar Mino sabi voor rechter, kan jij abje van Oduna laat toe? Ik weet niet. Dus de rechter zei kan je. En ik weet niet in hoeverre de man de bereid voor alle setting de man mobiliseert voor zo'n maatje maar sa bouter zo go. Of kan je soms ja san je bijanga picking op picking bombari isabi. Maar mino sabi en voor alle setting de man wabia kobode fe waka go e chai masako op de been is het een rijdende soundtrack, ja, voor spreekmassa toe, ik weet niet. Maar natuurlijk, daar is aan de nasandi, umoluku, de tendi ekwa uvesi. Ja, van waka en van ode. Ik begrijp, man, tamai taki, man, giri, de man charere. Dus, voor 5 minuten, de man lassie zo men ting. Voor 5 minuten, de man tapu. De lantikanto voor 5 minuten de man ministers kan die hem ondertekenen bepaalde belangrijke stukken de man fika woko aan bijna iedereen was zo to sasmino denk je de man jo kwa woko voor die demo ja toch dus dat bijna wa hide lasi soso kali de man taki de man voor de lal chare dus de man gi 5 minuten de man tabu a hiwengi gi 5 minuten de man wessel money gi om man. Maar ja, dat is niet toch niet de man dat je gewoon ondersteunt. En kan de man op best sabi dat je duur zo kort. Je begrijpt. Maar de man taki mino sabi if de man hoor ja zijn ja vol. Voor alle setting
bijvoorbeeld die ding volgens Kanai, amataki, amang bouter ze navu egonala zitting. Dus dat de rechter kan je maar minus sabi funa ala de zitten de mau taki, de maigo ondersteunen man. Tama event taki no ma bagili na een goede strategie voor de rechter. Wel, mino man taka san dat mina ik go vanuit taki rechter opzettelijke rechter nauko. Mine ik go vanuit taki opzettelijk masa Roy Elgin nou go na zitten. Mino san doe ding. Tenminste dat je duidelijk kan meten. Dat met taki natuurlijk. Wow, tansuku informatie voor sabi zei me ke ja kon. I begrijp. Nou, maar dat je nou een strategie, de man wa niet liggen aan men jugu. Dat is maar ik de man kon, dat is maar weer rustig voor niets. No maar, wat zeg je, maar denk je. Mino denk je dat je daar zande. En dat je de man, om me zo met money lassie, because hij zet in die holiday save, na money go mee gepaard toch. I begrijp. Dus dat mino denk je dat je de man sang, lassie zo met money gi a 5 minuten. Ik begrijp zo nee voor taki piki zo inhoudelijk gwen toli. Isabi, maar taki boy, hey bageli fika mie man. Reman zet en man taki uwani chai sama kwa op de been. Organiseren lauzani. Voor maar 5 minuten en dan is het klaar. Nou maar toch zo de man, holy want toespraak aan plein toch. Dus het is ook niet taki nagi 5 minuten. Weet je? Want baka dat idee maar holy one kleine massa meeting. Of je gaat taki one massa meeting, ja, taki klein. Ik kan een mooi aantal sma bede. Ik begrijp. Maar de man vindt van taki no, gewoon de man oefen de man. Boon strak de man oefen de man. Meke de man waka in die fire sang kon gewoon. Meke de man trommel pai om een bus. Tama tape wenki. Tama fika in sanija be mudu. Kon gewoon. En dan asani no go no wan pesevi. Uno kaba teke posisi fu fola kasa kaba. Isabi dus de man taki na wan strategie de man bongi de man. Dat is de man itaki maar mino vind taki me go vanuit tenminste me go vanuit taki. Wan belangrijke reden de zeker gide toesama die de afwezer. Masa Elgin en het rechter die no de dat ding no kon mino sabi even nou een late melding of toch de bid sabi a fesika de bemelden af ja sabi no kan de piki kolusu na ki ding of se sabi a grip sania da atawan zo to was even na dengue de kisi bika dengue want to dengue gevallen dit toch dus daar kan ik dengue de kisi toe. Maar mino sabi onder de melden. Ik begrijp. Dus ik kan ook toe dat je nou een late melding. Wie weet band de pech. Alla de soort zanden de ook toe. Maar belangrijk. Kota katholiek. De no haling. De no do. Voor de nazitting. En dan als het even verschuift. Vandaag gaan we naar 31 maart. En natuurlijk en je loopt van demo. Informatie komen fini. Zou pas aan verder na de aanzitting. En eventueel mi abi belangstelling voor sabi sang eventueel naar reden voor afwezigheid voor massa Elgin. En de rechter die nemen zitting en die naar Krijgsraad. Dus dat die belangrijk gimi. Van dat je indien uno kisha informatie de tijdens hoe de me proberen in je loop van dag. Go met die tama zeker voor actie Cairo ook toe. Voor asabi eventueel sana arida voor afwezigheid voor rechter en openbaar ministerie in deze. Masa Roy Elgin. Dus dat natori. En natuurlijk bakarati president Takiwantu Sani na zo'n truc pe abe spreek a achterban toe. En belangrijk bepaalde sandi masa bouder se chai kwa vesi. Ona te taki soms da ge ke je chai sama in de war.
Je begrijpt, ik ga agi uitleg, meer volg. Adesa Masaide, ik heb tegenverzet aan. A tegenverzet aan volgens Ing, sa takinape. Omdat dan nu de eens aan haar vonnis, die spreekt uit. En afentaki efano be doet dat dan a vonnis be ook is rechtskracht. Dan moet ik nog vele, maar vele. Maar vele voedsel. Dan moet ik maar vele, ja. Want if je nog vele, bigi, fossi, ama be taki aan een guavesi no een keer rechter. Maar no, rechter je behandel was zaak vi. En hij ja, de zaak je behandel de. Be abia ruimte te go eke verdachte go lukui zaak, vijf zaken behandel. En eventueel rechter be kai die ruimte gelijk ook toe. Fu je taki no pisi de rechter aan. Zo ade. Je doe fu mitolia. Na zo wakama nooit ja maar me gebruik vind. Maar vi kai advocaat altijd go. E bataka die de ama sitaki no sani sa de ya. Na tutu adjuma pepe faya sania. No ya man ho ani de bataka man fele no. Maar met dat nee, ja, dat zijn voor velen. Maar heb je recht de. Wie je man ook nooit die maar heb je recht voor verzet eten. En man doe dat die. En je want daar je go naar velen, je want niet kan je of zij want kan je maar heb je let die voor betekenen verzet aan en dat tekenen verzet aan. En natuurlijk teken verzet aan mina. Ik go vanuit dat je teken verzet aan voor dat je rechter ja bileti. Nou toch. Dus dat is meer dan logisch, Isabi. Dus dat je iedere is een rechter. Ik begrijp. Voor collega kant van verhalen. Maar a pisi belangrijk to lei niet aan taki. I papa i betaki nee. Gua vesi rechter en dan je begrijpt de ma van strati. De ma taki boy kila ma vele ja. En wie ga je taki dat ja man van woord toch dat hem holy woord. Dat je nee go. Donc na politieke zaak. En ik krijg maar doen deze politieke zaak. Maar ja. Iemand aki. Wie ze van amabi en recht. En ama mag meke gebruik van recht. Alhoewel na advocaat masa Ervin Kanai betaki. Evuning. Dan ano beja no een gie verzet sani. En daar be sabi ook dus aan moet doen. Aan de rechter. Ja, maar dat na stoere taal en maar ja. Soms me aksim se evu. Ja, advocaat ja, het dat geven tegen de woorden van man serieus. Alhoewel ja, maar advocaat soms, ik ken je zo man. Jogo, je na man samen vinden voor a setting. Maar, man, hij teke a media serieus. Ja, maar hij, man, inderdaad, op je voeten, je gewoon pot je wat verkeerde binnen en dat hebben we vaker gezien. Isabi, tak je een lauw sound gewoon. Ik begrijp. Maar ja. Ina tava jodu na mana advocaat voor een voeding spelers zijn ja hier zitting. Dus dan wani zeker ke media man. Ja, bifu gona man. Voor meke news. Ja, voor meke news. Ik begrijp. En te aliki tutaki. Masa boder ze roep op. Tapa podium. Onva aan een nabestaande voor oming taangroeperingen. En desande wet bevreemding op ami. Omdat mi take jou me lazy. Watama leti, nou ma tondo voor you leti. En de dat ala de groepen jakaine de sama de nabestaande de vinden taki u leti mu zegevierd. Uwani sabi sampasanga de samafu. Uwani taki bijvoorbeeld ondo suku konfu soi sama dusanga de samafu. Dat de sama jabia sevi leti di de samafu 8 december abi. De samafu 8 december nabi no algemene verantwoordelijkheid taki. Na demu konteke sani fu de samafu mooi wana fu taki. De nabi no algemene verantwoordelijkheid fu taki na demu teke fu ko taki de sama de su dati de jo wansa bisvade dede. Alla sama nee, taki ja nabestaande. Voor een bepaalde sama. Nee, sani miken sani waka een bepaalde fascine. Je wani onderzoek. Ja, je zegt even op het tampu. Je begrijpt? Nou, je zegt even op het tampu. Dus voor blame
sama de naam bestaande voor 8 december. Eke na de doe eke na de sama de wawante. Nee, dat is niet correct. En je vindt jammer dat hij, maar zijn bouter zei tampa podium met taki de sande. Want dan je bedoel van taki, je giet sama verkeerde inspiraties. Je giet sama verkeerde ejecties. Want de man, de nabestaande voor 8 december, nabi no anki algemene verantwoordelijkheid voor bali taki eyo mu ondo sukwala de sani. De sama dufu de feti en jabi aleti de. Jabi aleti de toch? Bekijk je van mijn bouter ze egwa kutu de ne verzet dat teken aan no teken verzet van ata sama toch? Zij met jij teken verzet van ala de tamang. No toch? Maar nou go taki kita mana dufia ai feti. Fu enem fu moking. Ja dat jij feti. Dus sama nou teken fu sama dus man je vindt een vreemd. En dat die, maar je tampe tak je podium maar bij de zo toe zande. Maar je tampa podium met tak je bij de zo toe zande. Ik begrijp. Natuurlijk kan mij leg en bakat jou alikia toespraak vindt taki. Ano makkelijk zodat die sani sama no sabi fa zodat die libitante igwe ni wan feti of hoe weet ik veel. Tuurlijk. Amuliki tu fi igwe ni wan feti. Die toegroeperingen e feti. En fu mina i verwacht taki wan zodat je tampe luku taki ko taki wan guerrilla groep. De mai ko fetja ngade da fu diama zodat die da ma ko tampo popa na giden. No toch? Ja man, ik had aquí, ik heb nationale leger, maar ik bescherm maar konde, maar jij nu aan feti, maar no wanya vijand kien toe, even mag ik en zo. Maar even als dat hij de kisi wa man, nee, abuya man, nee, tjema kwai ni selo huis kaba. Dan, why si reden de fu kiso wa man, even anataki akonde abi, wang die taki, ama kisi doodstraf. Nee, rechter lezen staf, ja, maar dat man kisi doodstraf. Dat is dat na wet de zo. Na wet. Maar even dat hij nog de. Ni ook kisha man kaba. Dat je nog kan kia man. Of was dat nog kan doen maar de mo. Hij niet de autoriteit aan het toch. We dat sama de verantwoording dat ja, dat hij na vraag die beantwoord hij niet die. En dat is hoe dat die ik van je maar sa bouder zei dat ik sama no sabi a situatie in isa zo dat die de woko de no sabi fa instellen de ai ni zo dat die woko. Ja kan dat je no sabi tu. Bufufu no ja ni zo dat die woko. Maar logisch denken eleli taki fu zo dat die gwa feti. Nee feyante kon. Ino man kia zo dat die de taki no be musuto amande. Bika fa no suto amanda fa ma usuto ento. Maar ik was dat hij de kiezen van Matei Boeia man kabago potja in een huis. Nou, no denk je dat je man de kai voor hem gevaar mag giu eke zo dat hij. Nou, we denken dat je moet chaya man go kutu. Dat je maya swanga swadu. Dat je voor wet dat je ja man de foto toe aan moet butu. Dan een fout gemaakt. Hem sloot. Ja toch? Daarom make een fout maakt samen. Daarom make ik dat mijn tampo op het podium met gides maar verkeerde injectie. Maar ik hoop dat ik het volk hoe ik gebruik hoe verstaan en hoe maar denk ik maar van we. En mama, hoor je toespraak mina. Ik kon daar aan, maar ik bedoel van dat ik akin taki de in taki akin taki. En dat je begin bevrij u. Maar ik vind dat je akin taki de sap taki na. Mo angalanga we chaya probleem. Mo angalanga we tampu eke vijandig tegenover elkaar. Atu, even zo dat je wist als koutu zei no de magwai no actie taki de mai go kisi fufu man. Bijvoorbeeld. Dat de mai kon de man au kon fu koki. Maar vi janga wapen ni haligi de maar sai verwacht. Ja, natuurlijk sama boyche potigi. Because koutu nou tabu givi su twen kito. Maar ik was koutu kisi u kababuyi. Pocha ni wagi chai we Chinese ellen huis. Ik jape 2, 3, 4 uurtjes nee baka dat je taki de sutui. Ai ni selo huis pay we de bui. No toch da wapo just koutu de let ya na wisi fa abe kisho me ko fali kifufu man. Maar wapo jana ti bika sama di kisi kaba da na koutu i mu chai ngo fu koutu taki ya sani di kishen fe de adwen tu en na staff ya mu kisi na so wait if akone skivi. Nee, apo iko kisha sama de dai kito.
En tja sama ki dan be na sama de verantwoord mo. Nonga sama na ite ken verantwoord. Wa poi taki dati bunto. Ada tjun de ele ko wa poi taki dati bun. E ke vai taki de bika taki ti de taki ja de na podium taki asani anom passamo en de data sani anom passamo. Ma me ke sama di abi na verantwoord geven toe taki na so sani waka bun. Bika san de no kan de wan bun sani no itito. Ta ama fen taki amana politiki aipe. Politiki en die zin taki no ai kweke awani taki sani om dat verkiezen ekon. Nou ja, give me de san de no meke indruk aan mi, tenminste, no meke indruk aan mi. Bika ibiabi o me telanga fi be go, da san ya so be kabaka. Be kabato. Fi be te gala de tene fu go so rechter taki rechter na tu na so. Ma di janga disi pasa meke wakaso. En a di janga disi mieke verantwoord tu mana te de tu. Fu be solo gut taki de sama di meke fout ya. Dat de mabe kisi de stafu. Of a di janga disi de afspraken du be meke rechter. Ma nooit igo. Na no eke fade mai taki de mataki bagili amanga jamasi taki sange faya ika juma pepe. Nya no ai longo. Ja, vele, maar vele. Alhoewel niet dat ik minus als man vele. Maar ik heb gebruik van leti. Maar man vindt dat ik boyoli maar voetbalgili. En mij dat ik vele, maar vele. Bika maar be jombe bali tak na igwa no een ki rechter vesi. Maar no wa go chata pucha kayening. Ik ben deze de la no bouderse. We even fire of una maar leti. Voor mij maakt het niet uit. Maar me fene taki ke wa gi a people verkeerde injectie mo. Efu taki inderdaad u wan waka gwa vrede. U wani waka go taki u wani akonde ya so Libya ini eenheid aan a pisi. Da wame gi a volk verkeerde injectie mo. Want we duke we bedoelen goed, maar we gi volk toch verkeerde injecties. En dat mi wani roepa president op van o dosan demo. Efu ye go kutu. Goku to go tagi rechter taki ke fight taki say de meke I teken verzet aan voor tagi taki no de eens aan voor ons ai leti go tagi en piki say de meke no de eens sa si fout dai piki en tagi ko ye ke foluku ye isabi maar wie go do eke na de sama voor nabestaande abina algemene verantwoordelijkheid voor luku ala samadi wana de sama fin lasi ai ni Binnenlandse oorlog of zo to oorlog. Taki na de sama de mu feti fu de go ondo suku de sanja na tuto. Na verkeerde injectie egi de sama de. Easy. Dus daar de sande we roep op. Meke masaka de sande potefu en de data defu waarheidsvinding. Of a de inderdaad taki adona pesi fu taki no fasani waka fasani bede. Da meke a go taki. Maar me kan no do eke na sudati wo koko faliki so te nendeng de chai kabakwa de mande libi. Usabi taki de woko de na kofaliki woko tu. Isabi. Ma ifasanye pasanya a fire petiki fire ipiki big. Da una akoni fieng. Bika alama di gode. Igweke skoutu. Yo boni save you sefi. Igweke sudati yo wani save. Isabi dat you na akoni fieng. Maar if ik kies een man kom boeien kaba, puala in kosi ne siki. Dat we denken taki be abi bedoeling afesi. Ik heb van rechters kivi kaba. Taki nou een uitgewerkt plan. Dat je zijn rechter taki aan ami taki. I begrijp. Maar dan a verkeerde injectie no be gimo fu. De menens taki ni wati dipe ni wati taki wani taki atu. En wani do fu vrede kon anya konde ya da mu doen. Maar wat met doe asani bok tu eke wani koti skijn eke wani doen maar wat doen. Dat terwijl we die verkeerde injectie. Dat je sang u shiti den a plein. Dat je zou yeti ja plein. Dat je puur verkeerde injectie. Ja toch, want we doen nog steeds eke na samatu. We doen nog steeds eke samanai fustang taki asani eke asani pasa wakabung. Dat we doen nog steeds. Maar asani bunto.
Leche que fama san bouter se save takia san ya no mu pasamo en de data no mu pasamo ma takia tu takia san no wakabu me ke o ye takia no wakabu. Maar dat kan hij deur voet aki. En dat is nou verkeerde injectie die met tijd dat je maigi. Dat is nou puur verkeerde injectie. In afloop ben je verkeerde injectie. En de people die hebben dat is allemaal ibali de wayang vaga, maar dat is gewoon puur verkeerde injectie. Mi breedte dat je mij taki je mo kona waarheidsvinding umu takja san me kasan kaba en taki. Ala sama sap takja san fout is even die aan takja san ya no herhala sana mo. Eigenlijk no apesha in ya gon tapu. Voor nam kusana die weli bia mu pasamo. Maar geef toe, per fout meke fasa ni go fout. Want sa pasa de no pasa boom. Ano kan ino ka kolegu uitaki. Ana wisi so tu plan de ma de be beram. Maar you kisi de ma bui poti kabatok. Uno denk taki de ma be janga akas 70 of akas 47 minus afare ma kai de goni. Uno denk taki de ma be janga de san de mo apeto. Dat is ook de gevaar de ma be lever op mo. Dus de no wana ting ik de san ju ya ma itaki de taki fof su dat je go in front ik fa de su dat die go a beneland fu kisi de fu ma inderdaad wa bi lespeki gide boy de omdat niet taki om lezen en toe soms awarderen blijven uit van overheid die de moet gide ma zo. Inderdaad, die man put in leven op het spel. Maar take is een man voor zo te kabay. Ja, man, en hij voor hem nog een gevaar mo. Dat kon leg me uit van je go chai wa einde na zo aan Libi. Die kisi holy kaba. Noto. Dus make a verkeerde injectie, make de man no. Gi you na verkeerde injectie. Opon ai una kind taki we gi ya zo. En am de dat ja die verkiezen konen shuti mo futaki taki. Meka man de duidelijk en eerlijk mi breedi eva de inderdaad bereid voor go en taki i het sei wan kan en taki ai ik ervaring se taki go verdedigen no de eensang vonnis maar zeg daadwerkelijk wat er is gebeurd daar kon de sabi maar na de san die ataki na podium de ik van mi haal aan ja zo die dingen na echt verkeerde injectie die afvolgt. Hoe de 15 minuten voor 2 uur. Maar is er nog een bericht? Ja, de Krijgsraad geeft Bouderse al deze ruimte, zodat hij een show kan opzetten en belangrijk kan doen. Die man heeft een vonnis, dus hij moet worden opgepakt en vanuit daar zijn hoger beroep of verzet aantekenen. Niemand staat boven de wet in een democratische rechtsstaat. Dus opsluiten dat gespuis. Ik ben al moe van deze splijtswam in de nationale politiek. Hij is echt niet bijzonder in mijn ogen. Nou, ja. Look, we zien van Iwan Dayengo nog steeds, maar president, dus opsluiten. Maar denk ik dat behoorde voor de hand te liggen. Behoorde voor de hand liggende oplossing of vajotaking. Sani voodoo. Dan maar president dus. Allee, je van een man taki dide. Maar je wist van, abana. De man voeding, strijdkrachten. Ik begrijp. Dus dat zou niet makkelijk gaan. Niet eens voor Taki niet makkelijk, maar dat zou niet kunnen. Ik begrijp. Maar bij mij gaat het erom hoe je het kent of draait, amabi en rechtsmiddelen. En natuurlijk, die zijn nou een speciale zaak. Dus de rechtsmiddelen, amabi voor mij gebruikvoeding. En wanneer ze uitgeput zijn, dan heb je geen andere keuze. Even een rechter beslist dat je amu Uguayni gevangenis. Dat je daar oplossing. Of het zij de man kon, omdat dat een zware politieke kwestie die behelst aan nationale politiek. Nee, de man die een politieke invulling in die zin like, something like.
Maar no mag doen mee aan politiek mo. Bijvoorbeeld. Isabi. Ik weet niet, gewoon met dat aan. Isabi. Maar dat hij niet in de gevangenis gaat. Dus mensen aan niet die molie rekenen. Maar belangrijk bij mij gaat het erom dat je een zaak behandelt. Mino denk je dat je krijgsraad heeft geen ruimte. Nee, rechtsmiddel die jij mee gebruik vindt. En natuurlijk krijgsraad tamput op een voet toe. De man alade de man doet dus aan die stapsvoet. Totdat de man komt tot een oordeel. En no, aman kon. Mino sabi tama itake ke fam tagi taki. Na gewoon de man setengi de man. De man boko de man maka. Dus isap te kya simpan fugo do asani. Maar tego de man take biasan na igodo. De man boko ito. En no ya fugot kai bita komba kawanta de. Maar bita di yokai de nou dia se bita ikya esto. Dus de man taki de man pianga de man. Man taki mino man taki dati wan. We willen weten sampasan meke a rechter no de. Anga ma va openbaar ministerie. Maar de man taki na ko. De man se tengi de man. Meke de man puo me sama. De me simbe. Si sama fu matawai. Ma sama fu ma wina bede sama fu nikeri. De so me money. Elasi. Eke fam tegi ta gan sponsor. De man tapu de wenki. Maar dat kan niet jatu ide zet yo kong. We zien hem al wankaya ta ma utagi boy ma me opon wenki ere mo hortins ma fo opon wenki no la shamoni de mo. Isabi dus abita na uja sevi. Dus dat ja sa de mai taki sa de mai taki ta pa fel. Dus me denk taki krijgsraad e giruimte krijgsraad e dansje e gidansi. Let wel look wan opmerkelijk san die a president taki tu. Ataki a besende bifigi a bigi a hofpresident. Masa Rasul Baks. En ook dat besene wang BVG na mevrouw Cynthia van Stijn-Montnor voor de constitution taki, omdat een van de taki en een president, wie si fa, wie jou qua krijgsraad, maar de moet taki fa de cassette aan hier logistiek aan ala de sani. Masa Rasul Baks go en tapa uitnodiging, maar Mrs. Cynthia van Stijn-Montnor, zijn piki a president taki en na man go bika en a rechter. En hoe man kost dat taki angin, dat ama nemu kutwing. En mi vende wan goede stap die rechter meke bigatama. En dat de taal de na bestaan is even bekakaya taki de wani taki onder onjange. Ik begrijp. En me bedoel van taki. Me begrijp taki a persoon bode zo of a president. Oh, maar wanneer jij in altijd de week, maar 24 uur maar president, dat me begrijpt. En dat je man, wanneer kies je in waardigheid daarvoor. Ik begrijp. Maar natuurlijk, is onkan. Voor een rechter die moet spreken recht aan een yang en kotaki fawo zetes aan is kapoti. Dus mi breed dit agi. Missie Cynthia van Stijn-Montnor nog in tapa uitnodigende fusie don takizan. Maar ja, aan de andere kant, ik no sabi fa de man do bedenken voor best en de wan bi figia rechter voor kaya rechter confus don taki. En houdelijk de beeld taki ba rechtszaakje, dus aliki mi bungfus da busa me taki. En dat ja sa man taki tapa plein tide. Ara mi taki na sang, maar sa bouder se sevi taki tapa plein. Do. Maar sa Rasul Baks go en de man taki qua logistieke zaken. Isabi, maar a rechter no befenen van udu. En misevi no denk ja be de van udu van go. Onat sani na fu de mata ki so leisi sanya de ma sani katon sani. Want amada de na bestande na bia ruimte de fu kai rechter fu janga rechter taki onder onsje va sani fu de museka. Isabi dus mami breiti taki na krijgsraad. Nogo in tapu na uitnodiging ja zo fubegos don takisani aan president. Hij en de NDP hebben zich moedwillig in deze positie gemanoeuvreerd, dus instaan voor de consequentie. Natuurlijk, weet dat je, alles maar die doen zijn ja dat je recht tak ja dat je wet tak to. If je doen zijn niet aan, maar nog poi butu voor je vote de. If je doen zijn niet rechter dat je doen. Dan je moet butu vierde.
Isabi? Dus wat dat betreft, midden helemaal eens aan asama yaso. Wofika case yaso mtaigi tama wo koning terugbaka. Tenminste, we proberen voor te iPhone BD aan rechtszaal. En hoe je met maar schets zo'n beeld je vast aan BD aan rechtszaal. Begrijp je? Dus we hopen dat die lukt. Maar is die wat belangrijk zijn die VNP? Is die man teke a wet. Wat is een wet baka? A huurwet. De man neemt een huurwet aan. De man neemt een huurwet aan in de Nationale Assemblée. Aan 29 stemmen. Sorry. De man neemt een huurwet aan. En de man oppositiestem. Tenminste, want toeleden. Voor samen voor oppositiestem. Voor samen hebben je zaal al zodanig. Maar een politieke partij, ABOP. De man stemt voor je wet. Maar de man stemt tegen toe. Voorzien de man pot die a wet je eigen stemming. Dat de man gwevika sal. Isabi, a wet je zo ego abasa maar die EU ozu eigenaar. Anga sama die wani you wausu. Dus you eke sama je sukosu. De man vindt dat de wani regels aan die mo bungi de tu sama ya dat die jugu anga hario trusu naide. Maar ABOP vindt het taki. A fasi fa de koncha ya wet ya so kompoti dan asanyo mo makiliki te wan yu basi wan eigenaar abi wan biki kese anga wasama da jasanyo komo makkelijk fu po jasama do bika no te anga eigenaar abi wan biki to bi wan hario trusu meningsverschil wa ifu stause evi dan ai te kepiki so teng fosi au fenja ukasi fu poti ya do bika da sak mu gwa rechter mani da wani ya la sama da wisha ye ataki na ale di makande ay nyosu sani da igi wan piki teng wisha sigisi mung ofu wan yali mino sabi da igi taki nono wisi ya ya bia usuma imu gyasa ma ya teng fa fene wan tausu fosi dan asagwado isabi manono de ma wani puwa sanya rechter ana ay nya weti ataki ana rechter asak na fu gwa rechter mo da wan huurcommissie kon ofare mai kaya commissie dan a commissie de Chayu basi a eigenaar go a kagi mo itaki ye luku disina de stap a wakala de stap jamu wakam se evino sabi de fini stapete jamu wakata ke era mecha sama guado dan i guado mana ta se masa be taki natuurlijk bika jade een sanga san de am data fene taki efu mo meke makiliki dan tefu kaba tu padrai we taki sama jado de poti sama ado i begrijp dus de no de een sang apisi de ne meke ataki de no stem voor gi awetia. Onda de fene taki de meke mo maki kliki fu poti sama do. En a fene taki ala natuurlijk kala so tu nasi sama yuosu. Ma a fene taki eke buskone sama wan gandel fu aini yuosu etaite. En de no wanya ke politiki partij taki ala de me confronteran a se visande. Ma desondanks taki a tede lukwasani a juridische basis van huurcommissie. En hij tapu sama funo chai sama gwa rechter mo. Bikai vi vene taki sa huurcommissie taki de ino de eensange altijd die kago sukuile cha rechter ete. Dus de no sabi fasan jo de bika da yo ye huurcommissie taki soma rechter taki no. Dus ala de sande na sa masa manunus be leg uit. Maar meke ook gona gesprek dim bia biangen ti de manting. Da yo ye mo fini saide meke ABOP no de voorstander zeker a fasifa wet ja zo teke aini aan nationale assemblee. Dus hierwet go over a sector who pe sama EU osu ja pe abi wan sama jabia osu we kan a verhuurder en sama jego takimi wani you osu fi a huurder dan de sukufu regel en taki de problemen die de aini a sector de aini a relatie tussen verhuurder en a huurder voor a kan komen minder. Ja, omdat a wet die de dat de vindt taki beide partijen, zowel a huurder als a verhuurder, ondervinden last voor in. Dus dan, wat initiatiefvoorstel komt van voorzitter, Mrs. Simons, en continu
voor Chai Kenki kon een situatie. Maar op de onder andere instakje inderdaad, Sofu zag bij de onduidelijk dat die regel. Nou, in ieder geval, als we het aan gaan die wet, dan even Kenki moet komen, na moeite mee, want alibi ik Kenki, ala you, aten veranderd, dus dan als we Libië gaan zeggen Kenki. Dus dat verandering voor wetten moet komen, voor een stukje ordening, verdere ordening voor de samenleving. Anya wet ja zo, usabitaki ayu osu sanye een probleem toe, maar sanitaki ini kande fu meke mo mogelijkheden die sama die ewani yu osu. We een voorstel zou doen, utakere een probleem na een money voor pijn na gaan probleem direct. Once voor de zand die we vinden dat je money amupaya in valuta akkoord, maar dat je voor een also bij de €200 voor 2010 dan hebben Haiti barkjes ook uit dat je 100 SRD. Maar bij 2010 dan zo'n also econoom en genomen en geval de 1800 SRD. Dus ana valuta na probleem na beleid voor akkonde, want te abi boembeleid bio zorgen dat je kan de akkoord bij drop bij domo. Omdat dat beleid no boom, dan we kiezen naar steeds dat je akkoord krijgt. En stel dat je hypothese aan 2000. Maar we kiezen sterker de evaluatie. Ik denk je a verhuurder o tanta pa 2000 die evaluator, maar op een prijs aan. En ja, op een aan if je man paying. Ja, uiteindelijk man of ja de eens, dan moet zet dat proces voor ja door. En amo gaan probleem jo gabi na pasifa verhuurder asama je yo ausu kampocha sama di yo ausu ado. Je vindt het aquí wanono na walanga traject. Ja, rechter dus asama kisi mo ruimte voor kan vinden want daar is maar no. Weet je dat je na verhuurder na voor rechter moest steeds ja letina a huurcommissie go. Zorg dat je melden op tijd en dat je en wie voor abop dat je we de sama die we vertegenwoordig mo voor na ding e you also dan o apoio constant die one word die bakatu munda o ye dat je of se moet die sama guado dat is sama guado dan of je service schuldig dat je werken mee dat je gaan ze voor achterban ik was staat je potja staat omdat OCV abopabi anaini a stem forward ya so. Dus we dan want to bunsanja ini ude eens, maar die zit de tumsis waar op de markt taki wa poi libiange wa poi sibi weki bun te word gwe taki alade so an sama potjado omdat annuet egi a verhuurder mo kans u kan potja sama do. Natuurlijk a positie voor verhuurder we horen kan ook toe want sama mekyo sama verdien tapuan juist faciliteit aan. Puta even tapu apisi van money. Enya wet ja zo. Kotaki de categorie aan waarbinnen wat verhuurder bij mag stelling prijzen vast of toch de fika dat ik gewoon op 5 jaar zo euro. Eerste instantie dan we proberen voor dat hij maar nya discussie qua comfortaki we dat kan de ganse sama die nog de eens nou yours. Dus uiteindelijk aptisti de o adwan praya marktwerking. Dus na fase mafia zo yours go dat. Maar na tapisi voor a huurcommissie abopitaki toch bij de voorstander voor rechter de wasama apoi vinden dat die demo rechter. O vindt dat je aptici de huurder bent de mo bescherm dan een makkelijke situatie, maar ook door even lopen op woning bezet hebben voor een woning en een grondrechten. En wie het twijfel even besluit voor een huurcommissie, even partij naar de inzanging,
dan mina voor mening, want de rechter, nika adheren een rechter altijd voor spreekrecht uit. Je verstaat ook, dus dan ook is die conflicten, ja? En dat was dat even, hier ja, los inderdaad een probleem. Maar terwijl dat je bij ons een probleem, ik heb feit dat je vrije markt natuurlijk no na alles sama die op je bouwen extra of visa juing. Maar ik denk dat je op de voorstander van dat je ongwa woningbouwcoöperaties die dat je dat je de holiday extra bezig gaan verhuren voor osu en zo. Dat is op zijn auto, omdat dat is zorgen voor een stukje ordening naar markt, maar even een extra osu die aan je gebruik rente moest de altijd voor kan je, want daarmee je hebt los wonen nodig. Ja. Oké, goed. Dan hoe je dat dus dus dat ik van weer dat ik abob dat de man no de eens voor sanise ka voor jou man ai ni awet. Bika aswage bika na wan ki partij die opogwe. Ja, omdat we opgeven een bepaalde groep van samenleving. En we vinden dat de poortman kan hoorslag in een situatie. Dat natuurlijk wij taki bunsanya jaya wet. Natuurlijk wij taki wat breed taki asanfu taal konde money yosu okomoto. Maar we taki bisi de wan dodelijke steek die apoortman. Die positie swaki kaba meestal want Paude alau kokia ini yo so sabi te asama be kon kwade meke misbruik natuurlijk ja die boom verhuurder eigenaar we kayen dus dan we lukwa pisa pe ma kufentaki apoti pisi ben bescherm mobo en una iluku sa den so tu besluit den tama teke die ado specifieke problemen of specifiek achterban na de focus de. Ja. Oké, goed. Want je loopt dat je ziet dat je zeker 3 voor de fractie stem onder voorbehoud. Dat want dat je den sisanya pe die nog kabade kelle de matok denk je ervoor voor stem voor jou. Maar awet die de kada san want dat je voorbehoud dus hij ook geen idee. We meer ze zijn politieke wande. Maar van kan je precies controle, want zeker dat je Amerika dat is aan u zegt dat je discussie de be competitie kaba zeker die akkoord be bije killing dat je aan no moseli wenki preiste die no mo potja in Amerika dat lang de sandemo maar van kan je precies controle controle mechanisme die in jouw hier commissie moet doen ala de zijn maar accident dat je even hier commissie de staat voor opereren landelijk voor doen ala de zijn die a wet ya egi de arrente fudo. Da yo abi wan wet le keke va abi controle tapu AHI ma en hoeverre de functionaire dat je punt 2 is abi toch dus hoe wan zorg wan zorg we spreken als wan zorg uit dat je wat denk je dat je hier commissie jou den staat voor holy to sec op een adequate wijze. Wat dan vraagt toch die schieten aan je voor wat sama je also ko dat je na eigenaar je gimi nee ko dat je terroriseer me ala je bedrijf me van je potimiado misa go gini ka gina hier commissie die sa je tap op het matje ja ik kan go gini ka gina hier commissie en dat die worden behandeld ja. Oké. Goed, ik denk dat je dat wabi dat je dat je als standpunt voor abopa in die sida. Gandang is even ook. Oké, dat was het. Ja. Ja, dan als we ja interview. Als we ja interview die mibe abi anga masa marinus be. Pe utaki aba huurwet en aanbod no stem voor Gina wet ja en een stem tegen maar die man opogwe omdat die man vindt taki je meke mo makkelijk voor de kapotisa maar do te ikea san gwa huurcommissie pe na een aantal stappen im doorloop ik verhuurder voor man poti zo aan sama do. Dus de man dat je normaal stem voor die zo'n wet. Maar ja, natuurlijk ook om bakata voor tolivo ayu ozuza want als het probleem begin ja konde
En wan piki makkelijk sani. En utaken piki so ya so ka taki u denki en bunfuza ma itaken to ana wawang. Na taki kofaliki so. Asandi de kai gide sama a pisi doti. U denki taki ne kaja oplossen bika we jefa o men sama ikisho me hectare. Da mango teke verkavel voor seli die 10, 13, 14, 15, 20.000 euro. Terwijl vi gide sama jabia doti van nodu. We gaan wan baka panga sama u bige na kifosi. A jape pikiso ai hali wan si tonfien. Isabi u denki taki dat na beste oplossing. Ai ni disi. En daarom moet Brady ook toe dat die abop taki. Taki de man abi ambitie of tenminste de man wani taki. Te de guaini regering taki. Den oluku fa de kamang fu gona ministerie voor regionale regionale voor ROGB ruimtelijke ordening grond en bosbeheer. De man kan luku fa fu gi invullen na beleid AP ook toe. En me hoop dat ik wan beleid ik heb weer taki solugu taki de sama finja doti dat die moet dia beleid. Want soms kan deze man ook akisi you panga, deze man ook akisi you sitoma, doti. U kan taken 100 lezi a doti ne, deze man abi van nodu. Sama no ko begi lanti baka panga. Sama no wani begi lanti stone of cement, die man a doti de sama abi van nodu. Dat me tegen ya. Dus hoe breed die? Even abob taki na stap de wan teke, dan natuurlijk we ondersteunen de man. Zeker que busconde bigi ale que fa ataki. Ana busconde bigi wa yuosu. Maar wan gandel fu wa yuosu e tanto. En natuurlijk kan u bufu ye taki tu padrai jado bika yang sama die yuosu u jatobi. Dai wani kota pu strom, dai tapi wata, da ko kengi soto ausu. Isabella de sande na sadi we meke me. Natuurlijk via tanya sama usu mu paeng. Dat wel. En dat wel impaya sama via tanya osu. Je begrijpt. Maar ik denk dat je uiteindelijk alasana man je libi. Man libi go een beetje zekerheid voor dat je sap dat je vindt een pisi doti. En hoe dat je a doti nena oplossen voor giden sama. Je begrijpt. Dus hoe breed die, hoe ondersteun abo pa niet dat je de mai taki de wani taki ook toe. En jarige je kon even kaiso giden. Taki de mawani go voer beleid tapa ministerie voor ROGB. En aan de wan beleid dat je sefi beleid die de tamai daya taki bijna je ke poti maar bijna je ke sana man ka taki. Kono taki poti ma. Je ke sana man bika ala sana man a wang en ala sana man bi leti tapu wan pisi doti. Dus dan kan taki je ke sana man no man fende wan pisi doti. Imu wakak wete fina bi onder tafra chucha sanye seti na ifende. Asan no mu deso, wan beleid mu kontak ite do bijna wan bepaalde leeftijd. Am de gegarandeerd taki je fende wan pisi doti. Dat ina beleid di meke no no enya konde ya. No de wisi studeer afsevi. Ino ma bay wan pisi doti. Ma u fende teka san de gewoon gegarandeerd taki zolang ay de sofara. Imman fenja doti. Want hij bouwt naar punt 100 aan 1000. Maar kan dat je maar even je meng. Dan was man om aan de wang. Omdat dat man jou een bepaalde politieke partij. Omdat dat man abi money. Je begrijpt. Als dat nog deze mode zeker van abop en meke is even sterk. Ja, dat je de man wango jape. We ondersteunen. Omdat jarenlang om met dat politieke partij daar naar ministerie. Ja, bon voor een buskone partij zevi, meken tanga voor gona ministerie de. Maar moet dit taki na bepaalde buskone sama ook toe op meken gebruik veel of ook niet veel. Je kies je met lappen grond voor goseli bakatu. Dat ja moet dit dat je begint taki om dat wat taki ja zo en maak uit van abop of van abop. Wat taki ja, wat dat beleid moet dit taki alla sama moet maar verder een pisi doti. Maar we ondersteunen zeker dat we de partij de maar taki te wa maar taki au doen asa in bigi ondersteunen man. En we go vanuit taki de maar bi bumbo doeling. Nee, met een ondersteuning. Ik heb van taki na jarenlang om met dat politieke partij daar de ministerie en de ministerie na belangrijke ministeries. Maar de maar go we bigi taki ja fesi. Omdat te wat taki ya so akin taki wat taki ngakin taki ne de akin taki to. Omdat wat taki fu de machai da sefi fa che fa de tama ya leti ya wat taki.
Anata pesi leti aso na save microfoon ya o taking. Maar u ondersteun de man, ondersteun de man. Voor de man bia bibi de taki de wan go do de wan chai fan ja inya beleid want dat you wani uno wani taki we ke buskone piki we de dengi mo. Sama ipoti wa do mo. Una bijna una bi kans fu fene wan pisi doti uno. Wanya samde mo wani taki abeleid mu de taki we si taki je te je go kong. E kom buskone piki di de ook toe recht aarde sana man. Ja, dat die man fene wan pisi do chai. Dus wat dat betreft, dan ondersteun de mij niet. Isabi. Maar ja, goed. Dus dan je dat die maar wo lukwen want afasi. Chote lalmus lukubung anga bouta meka actie Chris fu kombe mark precies zo abe de biggie sponsor fu NDP. Oh no, nou. Dat ja de massa minus afare maar is het desan. Amata ka go ondersteunen maar dus. Ama go ondersteunen maar sasabi. Natuurlijk, ja, kom je maar ook nog waka lezen, ja. De man be, wat de man be waka. Nou, verkies in 2015, de man be ondersteund toe. Ja, maar ik denk je money no eerder toch. Dus maar ja, dat je, de laal moet ik gewoon een voorbeeld, dat kom je maar. Ja, dat nou man, sorry. Osrait af eigenlijk mee bewant, dat je piki zo abba, maar ook koki bien gitama. Eenmaal de verb over tijd. Dus we kibi en gitama dat we tagi, want hij is aan voor een rechtszaak puda die fossi, maar bika minister hoofddraad. Go is dat parlement per mango die reactie, maar koutaki dat itama, ja? Dus dat we sluiten af 30 minuten over 2. Even was aan dete, ik ga ebu 8925148 of 8788. 547. Wat een mooi nummer. Dus makkelijk voor je onthouden ook toe. Ja? Dus abu een mooi stukje met week bakadina. Die de neti gongo saboto DATV. 8:30 neti kaluko dati. Ja, tapu 20.4. En dan tamaya bij herhaling voor Kintaki. En dat de rond 11 uur tapu TV 20.4 ook toe. Ja, en tamawayu dat we ja zo baka. We presenteren een nieuwe aflevering voor King Taki. Let je zo na zo zie je. Radio. Kishu sabi kona wambaka mami. Embali credit. Luku de trumu. Mananga tanga sopi. Mananga luku de garu de kari di bisiki tola de tapu. Vai